Yo mensen, Jaraski hier en welkom bij natuurlijk eindelijk weer een nieuwe aflevering van de Road to Life 60 Headshots hier met je boy Bakkelak. Dat motherfucker! What's up? We zijn weer terug jongens met deze serie, het is eventjes geleden. Maar voor de mensen die het niet weten... Oh lekker jongen. Voor de mensen die het niet weten, wat wij in deze serie moeten doen is wij moeten in één potje bij elkaar 60 headshots maken met de MX Garand. Dus dat is echt rete lastig natuurlijk. Ja, dat is... Alleen kijk, weet je, we zijn met Derek en ik. En wij zijn gewoon die echte pro's. Echte, wij kunnen dit. MX Grand pro's, jongen. Ja, precies. Het is, een lastig wapen om te gebruiken, want je kan natuurlijk niet reloaden, behalve als je out of ammo bent. Oh, ja. En zo heb je nog heel veel andere rare dingetjes aan dit wapentje. Dus ja. We gaan gewoon ons best doen. 30 headshots bij elkaar. Maar dan zeg je inderdaad althans, wat. Allebei 30 headshots en 60 bij elkaar. Ja, precies. Je zegt er inderdaad wat, niet reloaden. Ik probeer alleen te reloaden. Ja, dat kan niet, dat kan nee, niet. Je kan alleen reloaden als je out of ammo bent. Oh. Dat is raar, jongen, met dit ding. Ja, precies. En ik had laatst ook weer Saving Private Ryan gekeken en hoorde ik ook zo... Tink, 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 ting, ik zo wapen! Precies. Heb je die vent? Ja, man. Dat was echt de wapen zo... Tink, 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 ting. Dat echt, dat kan niet. Kan je volgens mij ook gewoon 10 minuten over hebben, of niet? Ja, ja, over dat geluidje, jongen. Daar moeten we een keer een liedje over maken. En... kom op, headshot. Derek. Oh, ja! Ik heb nog een enkele headshot. Ik heb nog geen één. We hebben Heike Libera aan staan. Dus hoef ik maar één kogel over te raken. Lekker, je hebt er twee. Nog één daar. Ah, die heb ik headshot. Oké, boven, top. Top, huppa, headshot, jongen. Lekker, zo mag ik het zien, jongen. Zo mag ik het zien. Huppa, headshot, dubbel headshot. Kijk, paap, jongen, motherfucker. Hij gaat helemaal wild, jongen, deze man. Ah, shit. Oké, we can do this. Helemaal loco. Ja, jij hebt nu even wat headshots gepakt. Ja, ja, nog? Oh my god, daar maakt er nog één. Wat doe jij? Jij moet heel rustig schieten, daar moet ik weer even aan wennen. Ja man, ik ben echt een beetje aan het focussen erop. Kom maar achter A, nee. ze komen achter A. Twee, oh nee. Er zit er één daar binnen, maar hij durft niet. Twee, oh hij is eentje dood daar, oké. Okay. Het is goed, B is nog niet gepakt. Ik heb een headshot. Had je een headshot? Oh chill, want die schoot ik al één kogel. Ja. Kut, bij mij Derek. Ja. Oh ja, shit, ik ben een mikker. Ah shit, ja, ik loop een stukje door. Jij blijft daar campen, hè, viezerik. Ja, maar ja, daar maak ik wel headshot. Ja, viezerik. We moeten wel even opletten, Derek, want als bij de 60 punten de Beverland nog niet is gepakt, dan reset de game, hè. Dus dan ben je de lul. Dus die is dat zo? Yep. In elk Call of Duty is dat zo. Oh, dat wist ik nooit. Ik heb dat nog nooit meegemaakt. Ja, omdat iedereen meestal wel de B-vlag pakt. Maar ja, als het niet gebeurt... Oh, dan gaan we even snel hun B naar. Ja, de enemies zitten eruit. De enemies hebben we. Oké, cool. Alright. Stress. B-stress. Oké, laten we dit doen. Oh, nee! Eentje top nog steeds. Hij ah, kut! Ik kan echt niet meer op de hoofdjes richten, man! Shit! Oh. Ja, dat is jammer. We hebben wel headshots nodig, weet je? Ja, dat weet ik! Want we moeten er 60 in één fucking potje maken! Ja, dat is echt kut. Veel, hè? Maar gaan we going in. Oké. Ik vertrouw... What the fuck? Ik span gewoon naast enemies, wat? Doe normaal! Ik turn hem ook nog, by the way. Oh, in Jan, we trust, man. We can... Oh, ik heb een headshot, hoor! Nice. Ja! Nice. Zien we dat ik het kan? Ah, kut. Nee, mijn heatwave. Ik heb gewoon die heatwave nog aanstaan. Op zich wel chill, als ze dan voor je staan, kan je even lekker rustig een headshotje poppen. Oh my god, ja, dat is eigenlijk, ja, heatwave, dat is wel een goeie eigenlijk. Ja, oh. En die ga ik ook aanzetten, dat is een goeie. Ja, ik had daar net... Goeie idee, je hebt goede ideeën, man. Ja, daar kwam net, hadden we sniper met Maxime. En we hebben een sniper serie. En dus denk ik heatwave, weet je wel. Want dan gewoon als voor je staan, gewoon pap. Lekker. Ja, goed idee, heatwave is wel een goeie. Ja, nee, ik heb het door. Want je hebt nou kinetic, hè? Of niet? Ja, ik heb nog steeds... Ja, ik heb altijd kinetic aan, joh. Ah, oh, ik doe het. Ik heb hem. Ik heb hem met de headshot. Ik heb volgens mij... Ja, hoe fuck kan jij al die headshots maken, man? Ja. Au, die vet gebruik ik Ghost. Ik weet niet wat het is vandaag. Mongo als je met Ghost speelt. Weet je, er komt, het is warm. En I am on fire. En heatwave. Ik heb er weer geen een, maat. Oh, kom op, Jan. Ja, ik kan het niet. Nou, we moeten ook nog eens winnen. Dus ja, maar we hebben nou twee... Oh, ik heb een headshot. Ja, oh, ja. Yes. Ik heb geen headshot. Kut. Oh, shit. Ik keek op de score. Sorry, Jan. Ja, dat maakt niet uit. Je mag op het scorebord kijken, want je weet toch niet hoeveel headshots je hebt dan. Oh, maar jij gaat wel hard qua scoren dan. Oh, kut, granaat, auw, kak. Shit, ja, maar ik ga op zich maak ik wel kills, alleen die headshots zijn zo lastig, jongen. Yep. Ik focus daar eigenlijk nooit op, ook al toen ik Dark Matter ging halen, focus ik ook niet op de headshots gewoon. Nee, precies. Ik dacht, weet je, ik haal het vanzelf al die headshots. Ja. Pak hem, hij is one shot. Oh, ja, ik heb hem. Ah, jammer. Maar geen headshot. Ja, hij was one shot, dus ik schoot gewoon, want anders was ik dood namelijk. Die fucking VNP's jongens die tegenkomen met dit ding, daar kan je niks tegen doen.
Ah, geen headshot. Ja, nee. Vooral. Oh, ik was. Ja, ik had hem. Ik kwam net aanlopen. Ja, en ik had er één shot nog. En dan, ja, dan moet je reloaden. What the fuck, hoe is dat geen headshot dan? Oh, hij zit er. Oh, ik heb een headshot voor. Heb je een headshot? Nice, nice, nice. Ik heb er nog één. Ja, ja. Ik heb. Oh, nee, ik heb geen headshot. Kan er nou. Ik schoot. Ah, shit, VNP weer, jongen. Ik schoot zeg maar net tijdens dat ik moest reloaden. Dus ik dacht, ping! Ik denk, ik heb een headshot. Oh ja, nee, dan moet je reloaden, ja. Oh, headshot. Verkeerde glijtje. Ah! Ik maak geen headshots meer, Jan. Moet even focussen. Kom op, B erop. Ah. Ah, shit, man! Kut! We hebben wel B, though. Ik weet niet hoe we dat er voor elkaar hebben gekregen, ja, want er stonden fucking veel enemies voor. Ah! Ah, verneukt. Ik had een headshot op je, want jij had hem geheatwaved. Ja, oh, nou, dat is in ieder geval nice. Goeie heatwave dus. Ja, ik denk, maar hij stond precies op mij, dus hij schoot gewoon en was dood. Ja, precies. Daar kan je niks tegen doen. Nee, dat is wel lelijk. Ik ga gewoon automatisch campen. Ah, nee, wat is dat? Geen headshot? Ja, toen ik net aan het campen was, toen ging ik eigenlijk, maakte ik echt veel headshots. Ah, shit! Ja, op zich, kijk, ik heb fucking veel kills, maar jij hebt sowieso meer headshots met veel minder kills. Ja, precies. Dat is niet normaal, joh. Ik zit ook echt op die hoofd te richten, hè. Ja, ik moet dat even wat meer gaan doen. Ik moet er even in komen, man. Ik moet even op de headshots. Ja, het is ook een tijdje geleden, Jan. Ik neem het je niet. Ja, man, ja, we kunnen dit. Easy, hè. Easy peasy. Easy XP, motherfucker. Prap, prap. Het is op zich wel een goede map, by the way, voor headshots, dus ja. Ja, want hij heeft best wel long dingetjes, oké. Okay. Ja, maar ja, het is gewoon lastig. Ja, zo kunnen dit. Gewoon niet die C-vlag pakken, gewoon lekker laten zitten, doei. Oh ja, ik liep iemand zit zijn Shadowclaw across de map te schieten, hoor je dat? Ja, tjoe, tjoe, tjoe. Als hij een kill krijgt, dan kunnen we wel lachen, toch? Ja, dan kunnen we die. Oh, dus hij is sowieso delta. Rechts van. Ja, oh, kut, Tempest, kijk uit! Die gaat dood. Ja, sukkel, ga er lekker naast staan als er een Tempest op mijn bak zit. Ik heb headshot, ja. Oh, what the fuck, Tempest. Ik heb ook een headshot. Oh, ik hoor die Tempest naast mij wordt geraakt. God, non de jus. Krijg ik ook zo'n ding. Irritant, hè, van dat ding. Zo'n chain, ja, die is echt irritant. Headshot. Oké, okay, nice, nice, nice. Oké, okay, laten we B proberen inderdaad. En in de... Ah, nee, dit is de tweede helft B. Is dat niet, toch? Jawel, ook. Tweede helft ook gewoon 60 punten. En dan. Okay. Ja. Irritant, hè. Als ik ooit potje zo lang mogelijk... Headshot. Als ik ooit potje zo lang mogelijk rekken als je wilde, maar ja, dat kan niet. Precies, want wij zaten toen ook, zaten van oké, okay, been niet pakken, maar dat wist ik helemaal niet. Ja, 60 punten, dan wordt het potje gewoon beëindigd. Alright. Ik denk de game dat die vast zit ofzo, denk ik. Oh shit, we moeten daar niet meer campen, man, want ze komen nu naar binnen gesprongen. Oh. Zal dit uitkomen, want hij zit daar nu binnen, hè? Kijk uit, vriend, want hij zit daar nu binnen. Nee, ik zit één, ja, hij zit ook gewoon te richten daarop. Ik ga buitenom. Buitenom. Fuck it. Ik ga zitten, ik heb. Oh my god, dank je teammate. Oh shit, wow! Hey, mijn game die loopt helemaal rek. Iedereen speelt hier met fucking VMP, joh. Ja, dat is wel lelijk. Vooral tegen zo'n MX dan. Oh, hallo. Oké, B in de ding. Ja, B krijgt sowieso nu wel, want ik zit in hun spawn. Oké, cool. Cool, good job. Zo jongen, ik ga bijna dood weer. Ik ben nu aan het campen, ik ga dood. Ik leef nog. Uit. Ik zit hier boven, man, maar ik ben bang. Ik moet je helpen. Ik weet niet waar ze... Oh my god, ik heb hem! Ja, lekker, ik had ze alle twee geraakt. Ja, ik had ze alle twee één kogel geraakt, jongen. En ik had ze allebei afgemaakt. Ja. Ja, nou ja, ik denk, jij zegt, ik ben nodig. Ik denk, kom je helpen, jongen. Doe gewoon. Headshot. Oh, hoe heet dat? Ja, Purifier. Mijn wapen leeg schieten, ik kan anders niet reloaden. Oh, maar jij hebt wel... Kut, sentry gun! Ah, shit! Er staat een sentry gun in het midden van de map, jongen. Via bij de A-vlag, daarbovenop. Nice. Ja, oké. Dat is kut. Ah, ik mis alles. Volgens mij is die al kapot, hoor. Volgens mij is dat ding al kapot, of niet? Ah, kut. Boven, top. Top bij C-kant. Ik ga maar naar A-kant. Op zich qua tijd zitten we wel goed, man. Want we lopen what the fuck! Ja, dit potje duurt echt reet te lang, ja, gewoon. Daarom. Dat is niet normaal. Ah! Ja, headshot, wij zitten totaal niet in de buurt. Nee, ik denk ook dat ik er. Zal ik er 20 halen? Ja, dan heb ik geluk. Ja. Want we hebben 60 nodig, hè?
Ja, ik zal nog even 50 Bravo. Punten, ga ik gewoon hartstikke hard knallen. Alleen maar headshots poppen. We lost Bravo. Hier, oh, 1 headshot, kut, van de 2. Oh, what the fuck, ik ben geowned. Ben je geowned? Ja, ik dacht, ik zeg het even, weet je, voordat andere mensen het zeggen, ik ben geowned. Je bent geowned. En deze team is hier ook, want ze totaal niet op te letten gewoon. Dit is echt het langste potje ooit, jongen. Dat is niet normaal, man. Ja, dit is echt, ja, het is op zich wel chill. Chill. Oh, die Tempest. Ja, ga erop. Pak hem maar gewoon. Dan zitten we gewoon in ieder geval. Ah, nice. Oké, go. Tempest, weg daar! Ik ben weg. Ja, ik ben ook weggerend. Ah, oh, geen headshot. Tempest man is dood, by the way, maar... Ah! Fucking reloaden, jongen, daar ben je helemaal gek van. Ik heb in ieder geval UMV counter. Ik wil gewoon kunnen reloaden, man. Ja, dat is wel echt het irritantste. En jij hebt ook headshot. Nog extended mag waarschijnlijk, of niet? Ja, ik heb extended mag. Ja, ik heb die nog niet eens voor de wapen. Oh, zitten daar drie top. Wauw. Oh ja, ze paar headshots achter elkaar, drie headshots achter elkaar. Nice, jongen. Dat willen wij zien, jongen, dat willen wij zien. Ik heb een paar headshots. Ik heb nu 15 headshots in dit potje. Shit. Ik ben het cheater, want ik weet het precies namelijk. Hoezo weet je dat? Nou ja, omdat ik net 85 headshots in totaal had en nu krijg ik een challenge van 100. Aha. Ja, ik had er even over nagedacht. Oh nee! Nee, hij moest reloaden tijdens het schieten. Headshot. Alright. Waarom ga ik safe pakken? Dat doet het helemaal niet. Oh, mijn teammate pakt hem alsnog. Ah, geen headshot, kut. Kut teammate, niet... Oh fuck! Oh my god, ik heb je ook nog. What the fuck? Ik maak een kill die ik eigenlijk helemaal niet had moeten maken, maar... pakken aan, man. Maar joh, je niet klaar ook. Ah, we hebben nou trip gecapt. Shit, daar gaat hard. Ja. Ja, ik heb hem. Dankjewel, want ik was hem kwijt namelijk. Oh. Zag je dat? Ik zat te kijken, man. Oh. Waar de fuck is die vent, joh? Beneden en bij A2. Oké, laten we nog 2 headshots knallen. Sowieso. De neus. Oh. Achter jou. Ja, kut, ik ben de lul. Oh, daar ben jij. Get. Oh, wat? Waarom zit er geen headshot? Nee, check deze laatste kill. What the fuck? Dat is gewoon een headshot. Ik heb 17 headshots in totaal. Check deze laatste kill, ja? Kijk, deze eerste niet, dit niet. Maar dit geen headshot is, let op, hier. Dit is toch een net. Ja. Oh, net, oké, net misschien is het schouder. Maar, ja, oké, fuck. Ik ben benieuwd, man. Ik heb echt op die headshot zitten poppen. Kijk, in die gasten ook trouwens. Nummer 2 of 2, 3. Ja, what? Maar daar waren allemaal nieuwe mensen gejoined. Oh, ja, tuurlijk. Want is hij vandaar. Is ook fucking weinig dood gegaan. Ja, dus het hele enemy team was geregeld op een gegeven moment. Geen flauw idee waarom, want ze speelden gewoon op zich goed, weet je. Ze hadden makkelijk kunnen winnen. Ja. Maar ja, ze gaan race kutten omdat ze denken, ah, we kunnen toch niet meer winnen, weet je. We zijn niet weg. Zo retarded, man, als mensen dat doen. Maar ja, fuck it. Ja, nou ja, 26, 37, 24. Ja, ik denk dat ik echt wel boven de 20 headshots heb gepopt. Hè? Ja, jij... Ja, ik heb echt alleen maar erop zitten hameren. Shit, man. We moeten er wat meer op focussen, gewoon. Ja, en het al veel, heb je het fire aanstaan? Nee, heb je niet echt nodig, man. Oké, want je kan niet eerder... Ik kan wel iets eerder schieten, maar ja, mijn triggervinger stond niet zo snel nu. Nee. Dus ja, dan verspil ik een attachment aan rapid fire, weet je. Ja, dat is wel echt fijn. Gewoon één kogels, weet je, bam. Ik heb 30 headshots, volgens mij. Nee, oh nee, de krieken. Oh, nee, nee, ik heb maar 15. Huh? Ik heb 18, dan heb ik zelf nog meer. Hoe kan dat nou? Ik heb zelf nog meer! Ik had echt, zag je dat? Ik had echt in het begin... in het begin had je heel veel, maar daarna niet meer. Wauw. Nou ja, ik 18 headshots, Dirk 15 headshots, dat maakt het op een 33 aantal. Dat is de helft. Dat houdt in dat we nog 27 headshots nodig hadden, willen we de serie volgen. Sowieso. We zijn niet echt in de buurt gekomen, maar dat maakt verder niet uit. Ik hoop wel dat jullie hebben genoten, jongens, van deze video. Als je vergroot, dan natuurlijk subscribe blijven op mijn kanaal en op Dirk's kanaal. Yo. En dan zeggen wij Dirk... Houdoe. Tot de volgende keer. Bye bye.